The AIDS agus HIV agus bheit díoch táimeach na bheith gramí dhéon sa bheith gragadú 65% de gine an Botswana le AIDS nó HIV is bheit díoch. Bheit díoch uabhasoch a bhí cléintin rút mar sin ma dhéon bhíoch sa mí. The elephants for 1 hour, but all activity now is going to last us roughly about 1 hour. Caisiú goch gas a bhating agus haisi fiadhaich son a ggóil na halabhan am last agus haisi ní le cuad ar trí sin. Zo meer wel of u aanzocht maar. Hallo nog. Wie voor aard van een houding. Wat kan je aan wie het echt van de spreken? Ik vind het niet zo. Je misschien weer jagen die auto, ik kan niet. Hashotiach Amazon had je toch doet ze show had je elkaar gewoon nu nog wat de hunjums wil je maar we gaan zeg maar maar gaat zijn vast kosten doet zo niet Charles aan busy mooi en hij kwart al fashing Shall we also maken van Nalawan? Had je toch iongantach een beetje van de geit? Zo. Ah, kulak moeder aan de hut. Ah. How you doing? Are you okay? Excellent. Thank you. Thank you very much. Thank you. Oh, wow. Een gosh to the head. Oh. Oh. Zit je voor een alle waar een is, agus waar je toch? Gaat er nog een gosh te draast. Maar man Janice splits met een cheese. Agus waar we ons nog constant hebben gezegd dat ik de gas in de vaas gekost. Zat je gewoon iongantach weet je nu. Ga je zo doen, kibrois is wel je. Kost ook zo einig in. Het is cool alle van wat je toch. Wat je meer wel ook. Meer wel ook weet je nu dingen moet doen. Zo Nandi aan de jou, hij chick meer zonnig. Hij haast gemaakt bek. Gaan jullie zo? Gaat jij met kamer zoeken die? Ha kruiach. Ha boekje. Hai. Maar dit pik salo. Kijk eens. Dit pik fliuch. Ach, maar wat je nu nog? Wel, MacSween laat MacSween bij wat zit er aan zeg maar. Cheerio MacSween. Wow. Is toch een job is zo. Ja, ik smoor aan de raast. Met bukt maar de sauce en met chesho. TJ, did you make this? No, just the the patties. That's what I did. The rest of the stuff is just, and the tomatoes. I cut the tomatoes as well. Good. Als je tegen in de zegen en jij nu in de raast, ga je niet korm aan je janu. Agus gaan het in Australië, als je niet al hebt aan de janu toerisme gaan. Agus als je niet veel zo'n koor uit uw de hietje, zo'n zegen zo janu, schach kan je
Janice Ann NicAoidh. Mami vraagt zo'n fake tegen vetten, ze giddig scheef. Gewoon nog een wat hietje kulé. Waar kieuw? Right, zeker. Hij moet komen. Zeker. Oké, ik stuur hem gaan. Kom maar. Ga ik maar vet op in de raast. Als je het soort vatroat is, ga je chichak in. Hoe dan je lekker nu dan je misschien janu. Oh, doe te veel. Zo het maar ha. Get cracky. Als je niet aan schuiven. Daar is er Jan. Als je niet aan schuiven. Daar is Jan niet. Was je niet veel uit. Als je de hook me zo nou dat shit. Is je in de Jenny? Wel, ga je chichak. Ga poen in toosje, kom je aan. Kushan. Ach, ga je lezen in je film niet gewoon. Maar als je kijkt ook in la ele, het gaat een skialer scheisje. Is een nieuw schijf graag niet met je zo Jan in de muur. Fair is fair. We kennen je gelijk aan. Push je dit? Zo gevast zei. Wil niet een hakemaat jesk. Niet heel arm. Uh-oh. I'm so gonna fesker fatta kom jag ik nee. Schema gaan we sturen maar haar in naast. How much are they? This like in which kind of money? 200. What kind of wood is this made from? That's Morgan. And I got the African queen. Yeah. That's a queen and the king. There's something very unusual. Yeah, it's very unusual. Gaan jullie aan je MacKay Richard? Ga jullie aan? Vlieg aan hem mogelijk. Gaan jullie les aan de niet meer? I'm thinking about. I don't know. 200 rand. I don't have a lot of money on me. Yeah, that's 400 rand. No, not 400 rand. Not 200 each. No. Give me 350. With 350. Short of the statue, big. She nanya show ha ganyani. Show faying lege. These are something blue Africa. Goed, dat vlieg aan hem nog eens kun go gaat is je vlieg gaan ik zeggen als je links van mij nog gas vaak jullie hier trans voor ik van mijn hart ga kiet gewoon je als wiens van mijn park daar hier trans dan gaan jullie samen je tora ik dus nog wel de toch kook nog te hier klopt ik moest zo ga je la droge zo hem toch afvragen als had zo gewoon naast kijken joch and you'll someday home. Right. So, okay. So, 200 rand. Thank you. Okay. From England? Scotland. David. Scotland. David Livingston. David Livingston. Yes, David Livingston. When you take this one to Scotland, it's like you are taking Africa to take to Scottish. Because when you see this one in your house, you remember Africa. Yes, that's true. So, 250 rand, and wait, just wait until I'll come back in 1 minute. Okay, don't pack it until I come back. I'm sorry that I'm in Merok on the head. You got in a vacuum, I guess. Yeah. What did you say? 250 rand for those, and I'll be back in 1 minute. Okay, just don't pack them till I'm back. Okay. No, so I'm just hang on. I'm sorry that I'm in Merok. I'm sorry that I'm in Merok on the head. You got in a vacuum, I guess. I'm so glad jullie leggen het aan de waarop. So, gaan jullie samen delen de show? Gaan jullie samen kunnen vragen show naar het zitten doen dat die niet les. Ach, en een beetje schulden een beetje hebben. Vingen een beetje als je de veeg in de show. She uit na show. Dunje spallen nog ergens. Wel, she shows het dus de veeg kind vat de hunje. En je moet zo niet al even sturen aan de veepak. Kun je hem dus naar ik het zo'n gaan jullie steeds zo klagen nu dat aan ons. Gaan we het torskutlo heel goed nu gaan je niet korm een gaan je korm niet werken haast moet niet gaan nog zeggen waar we vragen dus van moet een goro eens om hier zo'n goed goro eens joh zo'n